Installatiebedrijf Regioservice in Panningen heeft donderdag de eerste Smart Flower van Limburg geïnstalleerd. De op een bloem gelijkend apparaat is het eerste all-in-one plug-and-play mobiele zonnepanelensysteem. Een soort zonnebloem die helemaal uit zonnepanelen bestaat. Die gaat 's morgens, daar staat hij op, zeg ik altijd. Dan gaat hij zich ontbloemen. Dus de zonnepanelen gaan helemaal uit elkaar. En die gaat helemaal met de zon mee. En 's avonds dan gaat hij weer naar binnen toe en dan wordt hij helemaal ingevouwen en al in het pakket. Het bedrijf gebruikt het systeem voor de eigen energievoorziening van het kantoor en de werkplaats. Het is een eye-catcher en het voldoet aan de capaciteit voor een compleet gezin. Dus levert 3200 kilowatt op en bijna 100% rendement, omdat hij met de zon meegaat. En ja, daar haal je alle energie eruit die je nodig hebt. Het apparaat kan overal geplaatst worden en is geschikt voor zowel particulieren als bedrijven. Met één druk op de knop opent het apparaat als een soort paraplu een groot solaroppervlak. Bijzonder is dat het zonnepaneel meedraait met de zon, waardoor het rendement nog meer verhoogd wordt.